Eerste tweede is niet zo extreem. Ja. Nee, eerste tweede is maar rapper, hè? De GT, hè? Ja, eerste tweede is snel. Dat iedereen nog aan. Dus, allee, ja. Hey, weet je nog dat we van Centrale terugkwamen? Dat was echt s'nachts, dat was niet normaal. Ja. Ik gebruik een enkel daarvoor, hè, voor enkel zo. Die hebben eruit dus de C-injectors. Ja, maar die mannen, die is nou juist hier met vleien mensen die gecrashed. Die porten van geen brand.